De derde is eigenlijk de vrouw en de maanreeks. Maar daar hebben we mee op. En de jeugdgod? Ja, is het nog vrij? Ik denk maar, die blijft wel erbij. Ja, zeg dat die wauw, maar echt de huwelijksnacht, zo lang gewacht, vandaag is het zo weer. Gewoon weer heel hoog, dat die onder van dood, of vader is nog niet. Dus mensen wachten nog maar af, of zonder vader is niet Ja,
Bakkenaren. Oh ja. Moest het van man? Oh, die heb ik ook nog. Meer vast. Meer vast. Thank you.
knuffelen jongen, is een heel bijzonder. Jongen, uit de been, wie zeggen met olie been. Kom en snoep die bij ons aan en kom al met ons mee. Moeten in de vissen, of bij de blokhut in de wijn. Bij de blokhut in de wijn. Bij de blokhut in de wijn. En oma's, namens het jonge gilde heten we jullie vanmiddag iedereen hartelijk welkom op onze boerderij. We hebben geen één boerderij, maar we hebben twee boerders. We hebben een mini-boerbruiloft, daar beginnen we dadelijk mee, en een bruiloft voor de volwassenen. Nou, volwassen, dat weet ik zo eigenlijk precies. We beginnen nu dadelijk. Ik zal eerst even het gezelschap hiervoor even voorstellen. De broer, dat is Jultje Lip. De gelukkige broedegom is Jur Helders. De moeder van de broer, Chantal Hanen. En het heeft ook nog een vader, en dat is Jurk Wantin. De moeder van de broer is Sharon van Willek. De vader van de broedegom is Davy Aerts. De getuigen zien Tim en Maartje Jansen. Bij deze geef ik het woord aan meneer Pastoor. Meneer Pastoor, ga ook heen. Ja, dankjewel, Stef. Kijk, iedereen van harte welkom bij dit huwelijk van Jultje en van Jur. Het heugelijke feit is dat hier vandaag een minderjarig huwelijk plaats gaat vinden. We konden er nog eigenlijk vanuit dat dit huwelijk tot na de puberteit staan zal worden en dat gewoon tot den tijd lief zal vinden. Je hebt toen vorig jaar op kamp in Weer leren kennen. S'avonds voor het bij het kampvuur, lekker met een frikandelletje en een lekker glasje zuideranje. Onder de schone sterrenhemel vroeg hij aan Jultje, Jultje geef ik de mayonaise even door. En toen sprong je van me over. En vanaf dat moment waren ze onafscheidelijk. Elke groepsavond waren ze samen. Ze waren samen aan het sporten. Ze waren samen speurtochten aan het lopen. Pizza bakken en ga maar door. Er was geen spel meer tussen te krijgen. En dat leeft mensen, dat is de reden dat we hier vandaag dit huwelijk plaats laten vinden. Maar goed, dan gaan we even over naar het officiële stukje. Elders van de broed, wat vind jij van dit huwelijk? Dat als we gewoon hebben onder die schoenen En de vader? We kunnen ons dat goed voorstellen, want we hebben elkaar op die discipline echt niet kennen. We zitten daar dans mee in. En jij elders van de broedegom? Wij zijn blij dat ze met frikandellen eten in het kamp voor elkaar gevonden hebben. Ik zal er nog eens over vertellen, de heel van ons de lesje maar en de mayonaise. Nou hebben we alleen nog maar de getuigen die er wat op tegen kunnen hebben. Maartje? Ik vind het heel fijn dat Jultje hier in Burger stond. Met onechte controle. Ik ben blij dat ik Jultjes getuigen mag zien. En dicht Tim? Ik ben blij dat ik ze getuigen mag zien en hoop dat ik er nog wel een feest van kan maken. Nou, er niemand wat tegen is, gaan we naar
stukje. Jules, moet even opleiden dat ik het net fout zeg. Ik zeg het niet positief fout. Jultje Lid. Neemt zich tot die onwettige echtgenoot. Jur Helders. En wat is hier op die antwoord? Jongetje. En nee, Jur Helders. Neemt zich tot die onwettige echtgenoot. Jultje Lid. Wat is op bij die antwoord? Jorn Wilwal. Dan verklaar ik ook bij deze in het onecht verbonden als jonge meisje. Ik nodig u even zoeken bij deze om deze belofte even vast te komen leggen door uw handtekening op deze gouden klomp te zetten. Als het goed is, zien we dat hier overal bekertjes oranje uitgedeeld en krijgen we hier ook bekertjes oranje. Dan wil ik dadelijk even voor de ganse zaal een toast uitbrengen op dit geweldige voorvoetsgezelschap. Het iedereen? Dan zou ik zeggen, op u, ja, en je Jultje, proost hè! Zo'n goeie hebben wij nog nooit gehad. Zo'n goeie hebben wij nog niet gehad. Zo'n goeie hebben wij nog niet gehad. Dan wil ik deze theorie met dit afsluiten. Ik wil hoe straks allemaal doen naar de grote theorie. En ook dit mini-gezelschap een eindje te komen geven natuurlijk. Maar we gaan dadelijk eens over nog even naar de grote theorie. Ik zou zeggen, Lars of Jeroen, gooi even als lied erin. Dankjewel. De hele gezelschap. Toen is die de en de geen elf. De molen van de boeren, van de Tine, van Keukenstraat is in de jaren en van Canada Beach in El. De waren van de Boerdegom, René van Lenders Wiel in de jaren en de Kuiper in Am. De opa, Bart van Bijker Dirk is in de Piet en van Donkey Groep is in Mien. Joyce van Martinez Jans is in Jan en deze tijd is in Marta. De Sokkelhoek is Hans van Jan van Mommenhaan en van Anne Jannes in Truus.
een beetje smaler, maar dat maakt niet zoveel uit. Maggie van Schenk Smit is in de Joel en van Dressenburg is in Jacqueline. Dan zijn er ook nog twee leuke poetsmerkjes. Yvonne van Voorsterbans, wij zien een Hans en Nedersen, je ziet Dries. En dan de andere poetsmerkje is Monique van Tegelseng, zien de Zerk en van Jan Schoten, ziet Jacqueline. Het gigantische gezelschap wordt dadelijk tot in het oneerde vertrokken door meneer Bestoer. En meneer Bestoer is leraar van burgermakers in de Bun en wij via zien Mathieu. Meneer Bestoer, ik geef over het woord. En natuurlijk hebben we ook een goede ceremoniemeester. Dat is onze Sef van Janse Jaantje van Kaat en Piet en Sophie van de koffiebrand moet Venlo. We gaan eerst even alle elders en broedsmerkjes hebben. Die doen allemaal een wens voor het Boerenbroedsberg. Ik begin gewoon voor die mee. En dan begin ik met open en oma. Nou, we wensen jullie heel veel geluk en dat is een keer wie samen erbij mogen meewerken op deze 13. En de vader en de moeder van de broedegom. Wij zijn blij dat het vandaag toch eindelijk wel ons bieden is eigenlijk. Je dacht van die Frans van ons, dat kunnen we doen vanavond. En de vader en de moeder van de broed. Nou, we hopen dat jullie veel kinderen krijgen, want het is goed met jongeren gelden. Dus ik zou zeggen, al betreft die tweede vanavond. En de broedsmerkjes natuurlijk. Er stond te poepelen. Wij wensen later ook een bovenbroedje te mogen weren. En de sokkerhoer met stand, die hebben we ook nog gewenst. Hartstikke lief dat jullie, maar ik ga zeggen dat ik het niet. Nou, met deze goede spreuk denk ik dat je wat broed kunt. Ik heet dan ook iedereen van harte welkom die aanwezig in deze grote zaal. Met zo'n grote menigte hier op dit mooie broed afgekomen. Ik vind het filmpje dan ook zeer vereerd dat ik deze mooie prins hier vandaag, als een Frans, mocht trouwen met zijn broed. En ze hebben zich leren kennen, nog niet zo heel lang geleden, op een feest, georganiseerd door zijn vader. Door waar ze leefden op het eerste gezicht, maar op een gegeven moment verloren ze elkaar hoe de noemer. Maar dat was er snel weer over, want hij had zich gauw genoeg wat teruggevonden, want die gouden klomp, die zou je toch alleen maar Suzanne passen. Dus, dat was de broed voor onze Frans mee mooi gaan trouwen natuurlijk. Daarom zijn we hier vandaag om deze twee in het onechte te gaan trouwen. Oh joh, dan gaan we nou over naar het officiële stukje. Mocht er iemand in de zaal nog bezwaar hebben dat deze twee met elkaar gaan trouwen, dan moeten die nou zich melden, want anders zwiegen is niks te zeggen. Wat is dat voor een rare vogel dat daar achteraan komt? Ik kan er nog in een heer, joh. Hé, meneer Bestoer, is er nog in een heer? Wat? Door nog een. Wat zie je net voor een rare? Zeg eens meneer, wie wist dit? Een paashuis. En mensen zich nog recht te kunnen maken op de klomp. Als je dat vroeger al gebeurt, de ene gaat als jullie niks zoek zitten, meteen wordt laten houden. Ik klopt, ik klopt. Nou, ik zou zeggen, probeer het paashuis en als het niet lukt, dan is het misschien de gegadigde. Maar ik ben er bang voor. Dat is niet geholpen, meneer Bestoer. Nee, dat zou je niet goed zien, hè. Ik hier nou eens de schone moet trekken, wat werd. Wat voor werk dat er vandaag komt. Nou, meneer
een paar zes. Ik denk dat ik dat zo wil zien. Dat past maar geen meter. De veel te groot. Dit is de veel te groot. Jammer, jong. Helaas. Ik denk dat ze toch een andere vrouw moest gezocht. Als we doen. En dan je nog zo'n boer. Wat is dit, hé? Ik ben een chicken, ik heb ooit een goed leven. Dat was mijn eigen. Nou, eens kijken aan. Nou zien we benieuwd of deze past. Moet maar echt je schoenen moet trekken. Ook veel te groot. Veel te groot. Jammer dat je gekke gehoor. Sunk. Wie deze is het nogmaals bevestigd. Dat is Suzanne. Toch de waarheid is geworden van ons in Frans. Dus Suzanne, dit jonge dame moest wel als een jonge prins trouwen. Goed. Frans, neem stik. Deze jonge dame tot die onwettige echtgenote. En maakt zich hiermee door Suzanne, prinses van Dien Koninkrijk. En belooft zich heilig en lief, trouw en zorgzaamheid tot de dood scheidt. Tot de Karnevalaarsgroep. Suzanne, neem stik, deze Frans, deze prins, tot onwettige echtgenoot en belooft zich door mij tot die beste bedoelingen zorg te dragen over ook Koninkrijk natuurlijk. En belooft ze hiermee die nieuwe liefde en trouw en zorgzaamheid tot de dood scheidt. Ja, dat wil ik wel. Dan wil ik dit ook weer even bevestigen door een handtekening te zetten op de mooie gouden kroon. Dan verklaar ik hier bij deze uw man en vrouw, prins en prinses van uw koninkrijk. Frans, die moest die moed kussen. Wij wensen u nog een heel fijn, gelukkig leven en lekker lang samen. Dan ben ik dadelijk overgaan gelijk. Zo je pas om 4 uur beginnen met de receptie, maar we hebben een beetje als gekeken met een team. We gaan dus dadelijk goed opstellen. Ik vraag dadelijk als het minimum mogelijk ook naar voren erboven wil komen. En dan beginnen we goed met de receptie. Ik hoop dat het gauw genoeg aansluit, want de band die wil rond 6 uur toch wel beginnen. Dus mensen, sluit het goed aan en ik zou zeggen, kom naar voren. Niemand is er tussen kunnen komen, gelukkig. Dus we hopen dat ze een heel lang leven
van de biologische waarheid die gewoon constateren de echt dat is niet weinig wat. Frans, ik moet een complimentje geven. Ik ben de eerste bedrijf bij ons hebben er meer gewonnen. Ik ben de eerste die gepresteerd heeft om 24 jaar bij ons toestel te halen. Daarna is het veel jaar betrokken in Blierik, maar de beweging niet goed, toch van de zeren mee komen. En hij heeft ons echt verrast, bij ons in de sport komen wonen en alle broederen horen, geweldig. Frans, proficiat.
ik huur ze ook, ze zien, wil ik niet nu. Met van de een op andere dag, dan komen ze uur voor dicht. Lach dan op en zing dan met ding aan die lucht van dit. Het is weer allemaal leven. De rest van vreugde laat voor alles te beleven. De rest plezier genoeg, dus voor wat aan het leven. Dan denk ik toe en dan ligt er nog geen leven. Er is weer allemaal een beleven. De rest van vreugde laat voor alles te beleven. De rest plezier genoeg, dus voor wat aan het leven. Dan denk ik toe en dan ligt er nog geen leven. Nou komt de familie van Suzanne de opa en de oma en alles wat er nog in huurt.
omdat ik pas zo jong ben in de wereld zie. En je zegt al, dat ik heb boven moeten vloggen, of dat ik me niet zelf moet houden, maar ik wil ook wel gewoon doen, dat je dan niet meer los met de ander mee komt. Dat je dan een hassel op de tuur hebt, maar het is echt goed gekomen, de broodjes waren lekker. En nu ben ik ook niet op je onderwerpen op de werken gedaan. We hebben ook even een klein broodje genomen, een stuk chocolade. En dan had ik een beetje in bedoel, even naar de room, wie niet alles wil. En we weten ook wel dat je daarna een heel veel rood hebt, maar dat je er boven hebt. Dankjewel voor dit voorbeeld, jongens. And
Ik wil als eerste mijn complimenten uitspreken tot de jonge gilde. Ik vind het keisgoed, dit is de tweede keer in de geschiedenis van de carnaval realiseren dat we een mini-borrelboet van hebben. Daar moet ik even een heel hard applaus voor. Schitterend! Dan hebben we ons gedoe ook een beetje aangepast. We hebben dat er tussenin gooien. En ik hoop dat jullie er allemaal lekker van eten. Lisa, overhandig maar. Voor de mensen die het niet kunnen zien, de keisgoed en borrelboet zijn. Door uw smaken. Verder hebben we ook nog het mini-borrelboetsvaar en het borrelboetsvaar een onderscheiding van het deelschuld. En zo'n gisteren maakte we een keisgoede kanaal van. Er is nog maar even van. Dat kunnen we goed regelen. Frans, ik ook maken er geen schone kabel van. Dat zal wel lukken. Ik heb gehuurd dat ze alleen maar tot mooie kabel wil stroken. Ik heb trouwens natuurlijk meegemaakt heel gezellig, maar het gaat goed. En natuurlijk voor het Joke Os en voor de scheiding. En van jullie, maak er een keisgoede kabel van jullie. Ik denk dat dit heel schoon is allemaal weer en ik denk dat we dit door moeten zetten. Een broer een boordboetsvaar en een mini-boordboetsvaar. Ik zou zeggen, maak er een keisgoede kabel van. En ik hoop dat jullie dat ook doen. Allah! En ook is natuurlijk de jeugdleden en de adjudanten lid van die prachtige vereniging, het Jonge Gelderzeeën.
achter de microfoon voor onze aankondiging. Eerste winnaar. Ik denk dat hij achter me staat op de bühne. Het boerenbroodspad in groot en klein van 2007. Wat ik hij tot nu toe zie, zingt ze met fantastisch ook. En smet nog, zingt ze met fantastisch ook. Jonge gelden die in 2007 het boerenbroodspad, boerenbrood hebben kunnen organiseren, hebben mogen kunnen organiseren. Ik weet dat ze al heel lang bezig zijn, al heel veel vuurpret hebben gehad. En ik weet zeker dat die nog meer feestjes achter de rug hebben en dat ze nog vanaf vandaag nog gaan vliegen. Of niet? Jongens, fantastisch. Kan ik de wingerd helemaal vol zien en wat straks allemaal achter ons steekt, vloog opgesteld. Ik denk dat we straks een geweldig feestje heen bouwen met dit jonge gezelschap. En zeer zeker als hij schijnt. Jongens, helemaal super op dit traditie. Want we gaan dit houden, wandel op te pakken en zo hier mini-boerenbroodspad in neer te zetten. Ik vind dat we het met door moeten gaan. Wat dit? Jongen, helemaal super wat we hier neergezet. En die kleding. Oh, wat mooi. Mooi, heel super. Mensen zullen met lege handjes gekomen. Als dank en als herinnering aan dit schitterende carnaval hebben we enkele onderscheidingen bij ons. En dan willen we nu eerst even gaan doorkijken. Het eerste aan het mini-boerenbroodspad. Zodat ik de speed niet verbeteren. Het zo'n naam en gooi met die naadje. Jut en Jut. Jultje en Jut. Jultje. En natuurlijk hier vertegenwoordigen. Ja, Pieter, en denk nu de eer om een onderscheiding ook te reiken aan Suzanne. Frans, vandaag hebben we natuurlijk ook eentje meegenomen. Ik geniet 2 dagen ervan, van dit broodje. We horen dan ook als het koers zit het mooiste op te wachten. Jullie gelden 2007 met het schitterende gezelschap afgewerkt. Geef het een heel applausje. Jongens en meisjes, geniet ervan. Vul in de opdracht. Met het ook genieten. Mooie wagen, denk ik. Mooi weer.